Blessures komen veel voor in fitnessland. Vooral als je je training serieus neemt, zoek je vaak de grenzen op van je eigen kunnen. Ga je vaak net even te zwaar en dat kan resulteren in een blessure. Een blessure kan je vooruitgang flink in zijn achteruit zetten. Je hebt de neiging om te stoppen met trainen. Maar er zijn een aantal zaken die je moet weten of een aantal handige tips en tricks die je kunt toepassen om je training toch goed door te laten gaan, ook al heb je een blessure. Een van de meest belangrijke tips is, zorg ervoor dat als je pijn voelt bij een oefening, dat je een oefening lichter doet, zodat je geen pijn voelt. Lukt dat niet, dan is het handig om een aantal alternatieve oefeningen te doen voor de spiergroep die je wilt trainen, zodat je toch vooruitgang kunt boeken in je training, ook al heb je een blessure. Een veel voorkomende blessure is pijn aan de voorkant van je schouder. Daar heb je veel last van tijdens bankdrukken, schuin bankdrukken. En oefeningen die je dan juist wel kunt doen zijn bijvoorbeeld dumbbell press of flies. Maar er zijn ook weer een aantal tips en tricks die je moet weten om die dumbbell press en die flies goed te doen als je pijn hebt aan je schouder. Want er zijn een aantal kleine wijzigingen in de uitvoering van de oefening die maken dat je nog minder pijn hebt tijdens het trainen. En die laat ik je graag zien. Een veel voorkomende blessure is pijn aan de voorkant van je schouder. Bankdrukken gaat dan niet meer, schuinbankdrukken gaat al helemaal niet. Dus moet je kijken naar een andere oefening die de voorkant van de schouder wat minder belast. Een van die oefeningen is de dumbbell press. Dumbbell press geeft minder belasting op de voorkant van je schouder, omdat je minder ligt te wringen onder een stang. Er zijn ook nog een aantal tips die je kunt gebruiken om dumbbell press nog minder belastend voor je schouder te maken. En die laat ik nu even zien. Normaal zou je een dumbbell press zo doen met de ellebogen ter hoogte van je schouders. Lekker diep naar beneden, zodat er veel rek komt op je borstspier. En dan aan de slag gaan. Als je last hebt van de voorkant van je schouder, dan is het handiger om je ellebogen ietsje terug te brengen richting je romp. En je moet proberen om je rug ietsje holler te maken, zodat je meer met de onderkant van je borst gaat werken. Dat geeft minder stress op de schouder. Nog een alternatief voor als je pijn hebt aan de voorkant van je schouder is flies. Flies kun je ook op twee manieren doen, ja, meerdere manieren natuurlijk, maar ik laat je twee manieren zien. Een juiste uitvoering van flies gaat zo. Je armen heel wijd, ellebogen licht gebogen, maximaal strekken en omhoog. Als je pijn aan de voorkant van je schouder hebt, kun je beter dit doen. Je houdt je ellebogen wat korter en je trekt je schouders achteruit. Dit geeft veel minder stress op de voorkant van je schouder. Dus ik doe het nog een keer voor. Dit is hoe je het normaal zou doen. En dit is hoe je het moet doen als je pijn hebt aan de voorkant van je schouder. Blessures voorkomen is natuurlijk beter dan blessures omzeilen. Dan zijn er een aantal oefeningen waarvan we inmiddels wel weten dat ze ietsje minder veilig zijn. Een van die oefeningen is de nekpres. Deze oefening geeft vaak blessures in de nek en in de schouders. Maak daar gewoon een frontpres van, dat is een stuk veiliger. Een andere tip om een blessure aan de triceps te voorkomen en om te omzeilen is dit. Normaal zou je een French press of een skull crusher of een nosebreaker voor je triceps zou je zo doen. Maar als je last hebt van je tricepsaanhechting kun je beter je ellebogen ietsje hoger plaatsen en dit doen. Nou, ik heb een aantal tips gegeven waarmee je toch kunt trainen, ook al heb je een blessure. Feit blijft natuurlijk, voorkomen blijft beter dan omzeilen.